Het is een programma bestaand uit een jaar, waarvan de eerste 4 maanden een soort bootcamp, waarbij we een groep jongeren, in dit geval jonge mannen, een aantal competenties gaan verbeteren en op militaire leest geschoeid. Dus tent opbouwen, voor elkaar zorgen, voor jezelf zorgen, kaart lezen, marsen, een beetje drillen. Het maakt niet uit waar je vandaan komt, uit welke familie. Dit is een traject voor iedereen die ervoor open staat. Het is wel zo dat we zoeken naar, de doelgroep is kansarme jeugd. Daar werven we ook selectief voor. En die krijgen bij ons een kans om zich te verbeteren. Goede professionele begeleiding, de eerste 4 maanden een soort bootcamp. En daarna is het werkend leren. Dan is er nog een terugkomdag 1 keer in de week. Maar voor de rest zorgen we dat ze ondergebracht worden bij bedrijven, ondernemingen, de overheid. Ook op de kazerne. En daar gaan ze een stageplek volbrengen waarbij ze in een wat meer reguliere werkomgeving komen. En ook zaken leren die ze straks kunnen gebruiken in de burgermaatschappij. Je moet aan de eisen voldoen die we stellen aan militair worden. En dat is militair worden in Nederland. Het traject Werven in de West gaat straks werken. Maar ook bij de AREMIL. Dus je moet wel een afgeronde opleiding hebben. En dat is de vraag of al deze jongens dat hebben. En volgens mij is dat niet zo, want daarom zitten ze in dit traject. Een aantal van hen heeft wel een opleiding. Die zou na het SVT afgerond te hebben kunnen solliciteren voor de AREMIL.